leden beëdigd voor Centraal Hoofdstembureau. Op donderdag 27 februari 2025 heeft president Chandrikapersad Santokhi nieuwe leden en plaatsvervangende leden voor het Centraal Hoofdstembureau beëdigd. De plechtigheid vond plaats op het presidentieel paleis in aanwezigheid van minister Delano Landvreugd, onderminister Morris Hasselkamp van Binnenlandse Zaken en voorzitter van het CHS, Lilawati Punwasi Raghubeer. De beëdiging vulde opengevallen posities na het vertrek van leden Stanley Betterson, Soentik en Delano Landvreugd en plaatsvervangende leden Angel Huang en Gilbert van Lierop. De nieuwe leden zijn Wishaya Jagdew, Judith Simson en Addis Waterberg en plaatsvervangende leden zijn Bridney Koedoe en Rohini Bhoendie-Jalimising benoemd. Bridney Koedoe, een van de nieuwe plaatsvervangende leden, toonde zich erkentelijk voor het vertrouwen en benadrukte de gezamenlijke inzet voor een eerlijke verkiezingsproces, inclusief de controle en goedkeuring van kandidatenlijsten voor de Nationale Assemblée. President Santokhi benadrukte het belang van transparantie en betrouwbaarheid in het verkiezingsproces en sprak zijn vertrouwen uit in de nieuwe benoemde leden. Hij riep hen op om een Surinaamse reputatie als organisator van eerlijke verkiezingen te behouden en waar nodig te versterken. Ook voorzitter Punwasi Raghubeer benadrukte het belang van de beëdigde leden en hun gezamenlijke inspanning gezien de toename van werkzaamheden van het CHS. Ze wenste hen succes en wijsheid bij het uitvoeren van hun taken. Met deze beëdiging is het Centraal Hoofdstembureau nu volledig bemand en kan het zich volledig richten op de belangrijke taken die voor hen liggen in het voorbereiding op de verkiezingen.